Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we uitgenodigd voor een persconferentie voor de nieuwe plannen over de nieuwe visserij-belevingscentrum in Breskens. Waarom heb je voor deze firma gekozen? De winnaar van het concept is de BM-net uit Terneuzen. We hebben eigenlijk een heel breed juryverslag gemaakt. Feitelijk. We vonden het belangrijk dat, in ieder geval, zij hebben eigenlijk gewonnen, omdat het ook niet alleen een leuk ontwerp was, maar ze ook technisch en bouwkundig heel sterk waren. En waar komt het geld vandaan? Uiteraard hebben we een groot bedrag nodig om zo'n groot centrum te kunnen bouwen. En we hebben dus feitelijk voor deze aanbouw hebben we een bedrag gekregen van het ministerie van Visserij en Landbouw. En het totale bedrag natuurlijk wat we moeten genereren, dat wordt ook heel te voorzien door Europa. Uiteraard de gemeente heeft ook een bedrag gevoteerd, dus gezamenlijk proberen dan met alle partijen toch het benodigde bedrag van 2,3 miljoen bij elkaar te krijgen. Meneer de wethouder, waarom helpt u hiermee aan het project? Nou, het project is heel belangrijk voor Breskens. Het is een visserijbelevenis. Dus van de vangst tot en met het opeten. We willen de visserij beter op kaart zetten. En ook aantonen dat het een eerlijk natuurproduct is, wat je heel goed kunt eten. En daarmee willen we toch wat mensen naar de haven van Breskens ook trekken. Gemaakt om anders te zijn dan andere architectenbureaus? Waarom dat we onderscheid hebben gemaakt? Iedere architect wil zijn eigen beeld creëren. Daarnaast denk ik dat voor ons een groot voordeel is geweest dat wij van oorsprong geen architectenbureau zijn, maar een ingenieursbureau die in een latere fase de architectendiensten erbij heeft opgenomen. Hierdoor hebben wij, naast dat we een architectonisch verantwoord ontwerp kunnen maken, ook zeer veel technische input kunnen leveren op een dergelijk ontwerp. Het project is inmiddels alweer 1,5 jaar geleden gestart met een tender, een wedstrijd die uitgeschreven is door de gemeente Sluis om voor een ontwerp van de visserij-experience in Breskens. En die tender hebben wij gewonnen en op die manier zijn wij daarbij betrokken geraakt. En welke mensen zijn nog meer bij betrokken geraakt? Nou, in eerste instantie zijn wij gestart met het ontwerp, met het concept moet ik zeggen. En tijdens de conceptfase zijn we er tegen aangelopen dat het huidige gebouw eigenlijk niet voldeed. En dat het dus verstandiger was om een nieuw gebouw neer te zetten. En op dat moment is er dus een nieuwe wedstrijd uitgeschreven, waardoor ook BM-net als winnaar van de tender van die ontwerpwedstrijd erbij betrokken is geraakt. Naast natuurlijk de mensen van de gemeente Sluis en de vismijn. Wat kan het betekenen voor Breskens? Ja, we zijn natuurlijk al heel lang bezig om Breskens op te waarderen, zoals het heet. We hebben het spuiplijn gedaan, helemaal netjes opgeknapt. We hebben ook de looplijn aangelegd, maar de visserij is een heel bijzonder bestanddeel in Breskens. Een echte vissershaven. En we willen nu met deze visserijbelevenis laten zien, als je de vis vangt, wat er dan mee gebeurt voordat hij op je bord ligt. Dus we zeggen promotie van de vis, dat is een eerlijk product en een goed product. En daar willen we mee ook toeristen gaan trekken die dat hele proces kunnen zien gebeuren. Zodat iedereen weet hoe dat gaat met vis. Dat die niet uit de supermarkt komt, maar die echt gevangen wordt en hoe die bereid wordt en zo. Dat willen we gewoon laten zien.